Je bent hier in de sloopkamer. En wat is een sloopkamer? Ja, een sloopkamer is een kamer waar alles wat je krijgt, dat mag je stikken slaan. Wie altijd al een droom om een eigen bedrijf te beginnen. Nou, dan krijg je jaren, dan mag je iets doen wat hier in de regio nog net is. Nou, dit ga ik nog net eerder hier in de buurt zien. En een stukje recreatie, ja, dat leek me leuk. Toch eigenlijk wat voor de meesten betekenen. En ik ga hier boven ga ik een bar. Dus dan kun je een beker krijgen als het was. En gewoon het hele plaatje compleet. En ja, eigenlijk 100% mijn eigen ding. Je bent verantwoordelijk voor je eigen ding. Je maakt je eigen rotzooi om je. En dat vind ik wel heel fijn. Hoe reageren mensen erop? Nou, ik vind het wel grappig, want dan was het correct zelf in het begin een beetje voorzichtig, de meesten. Vooral ik. En uiteindelijk ben ze razend enthousiast. Maar het is wel even de emotie eruit. Even, ja, je maakt een drempel over, maar uiteindelijk dan is het wel heel erg leuk om te doen. Qua veiligheid dus dat een hele prutte, hè? Ja, je krijgt zo'n scherm voor. Handschoenen aan, als je aan het slaan bent, overal aan. En je moet zelf goede schoen meenemen. Want ja, je hebt je wat maatjes, mijn glas en mijn servies. Dus ja, het spatten kan uit. Het is op eigen risico. Ja, het is 100% op eigen risico. Daar mag ik voor tekenen. Ja. Ja, je hebt wat te krijgen met knuppels, met meerdere mensen erin. Daar kan agressie bij komen, dat hoop je natuurlijk net. Het valt echt wel wat taai, hè. Ja, er kan krek een verkeerde kant uit zitten. Ja, je weet waarvoor je komen.